vaker krijgen wij de vraag van, hoe match je nou je kleding met je make-up? Jullie doen dat altijd zo leuk en ik weet niet zo goed waar ik moet beginnen. Dus vandaag ga ik er een video over maken. Ik heb er heel lang over nagedacht, van hoe kan ik het nou eens een beetje simpel uitleggen? Maar ik denk dat ik het heb. Ik denk dat namelijk het sleutelwoord is dat je 3 opties hebt. En met die verschillende opties kun je nog wat nuances aanbrengen. Ik ga je nummertje 1 laten zien en dat is de naturel look. Nou, je kunt voor naturel 2 verschillende kanten op gaan. Je kunt kijken naar wat zit er in mijn kleding qua kleur. Wat ik terug laat komen in mijn ooglook of in mijn lipstick. Of je gaat voor een naturel look wat eigenlijk altijd wel ergens bij past. Hier heb je bijvoorbeeld mijn look. En dan zie je heel goed dat ik een beetje groen heb gebruikt in een kaderboog. Maar ik heb verder alles eigenlijk heel licht gehouden, heel zacht. Een bronzertje op en gewoon een natuurlijke matte lipstick. En weet je, dat past overal wel bij. Dus heel natuurlijk. Maar er komt toch een beetje iets in de ooglook terug in mijn kleding. En dan zie je die van Willemijn. Willemijn, haar signature look is altijd vaak met mooie bruinige tinten. Toevallig heeft ze nu ook een lege groen t-shirtje aan. En dan zie je dat het eigenlijk altijd prima kan. Heel mooi staat, heel naturel en heel verzorgd. Dus dat is eigenlijk optie 1. Optie 2 is gebruik een felle lipstick. Dus je houdt de look gewoon naturel zoals je hebt. Maar je gebruikt een lipstick om op te vallen. En daar kun je ook weer 2 kanten voor kiezen. Je kunt namelijk mijn kant kiezen. Dan kies je bijvoorbeeld, ik heb nu een donkergroen blouseje aan. Dan kies je er bijvoorbeeld een contrasterende kleur lipstick bij, zodat ze extra knallen. En in dit geval kies ik dan paars. Mijn ogen worden daar wat groener van en het vest valt eigenlijk, ja, knalt nog meer dat ik zo'n felle lipstick op heb. Dan heb je ook nog de mooie look van Willemijn. Je kan natuurlijk ook kiezen voor een complementerende lipstick. Dus eentje die heel mooi wegvalt in je kleding, maar wel opvalt. Dus volg je me nog? Dat is bijvoorbeeld een hele mooie rode kleur of een oranje kleur. Dat past altijd heel mooi bij donkergroen, omdat het heel mooi warm is bijvoorbeeld. En ja, weet je, dat is, moet je misschien ook een beetje aanleren voelen in de loop der jaren. Probeer gewoon dingen uit. Maar rood, kan ik je verzekeren, is altijd heel mooi bij donkergroen. Nou, dan heb je natuurlijk nog een bepaalde look. We zijn nu elke keer op de naturel tour gegaan, maar je hebt natuurlijk ook smoky eyes. Ja, geweldig. Smoky eyes kunnen eigenlijk ook overal wel bij. Alleen het ligt er een beetje aan. Voel je je comfortabel bij smoky eyes? Vind je dat het kan in een bepaalde gelegenheid? Want sommige meiden zullen het opdoen naar school of naar hun werk. Ik ben zelf eigenlijk ook zo. Ik gebruik het niet alleen voor uitgaan. Want als dat het geval zou zijn, kan ik nooit smoky eyes. Want ik ga bijna niet uit. Dus wat je kan doen, is je kan natuurlijk 2 kanten op. Je kan namelijk smoky eyes maken in de kleur van je shirt. En dan gewoon de lippen heel rustig houden. Ik vind dat heel mooi om bijvoorbeeld bij zo'n donkergroen kleurig blouse bijvoorbeeld een mooie groen-blauwige smoky eye te maken. Dat knalt gewoon lekker. En staat goed bij mijn ogen. Daar kun je ook altijd nog even naar kijken. Of je maakt juist gewoon de meest standaard smoky eye. Dat is of zwart of bruin. En eigenlijk passen zwart en bruin heel vaak bij alles. Hier zou een bruine smoky eye ook prima bij passen. En ook zwart. Eindconclusie is dus eigenlijk dat er ontzettend veel looks passen bij je shirt. En dat je moet proberen niet te veel te twijfelen over wat je zou doen met je make-up. Want eigenlijk kun je met make-up met heel veel dingen wel wegkomen. Ja, ik zou niet echt altijd vloekende kleuren kiezen. Bijvoorbeeld als je een paarse blouse aan hebt dat je knal oranje lipstick opdoet. Dat kan bij sommigen heel goed uitpakken en bij anderen niet. Dus wederom, make-up is een kwestie van experimenteren en uitproberen. En dit zijn wel een aantal opties die ik je kan geven. Dus denk gewoon aan 3 opties als je het echt niet weet. Of helemaal naturel wat overal bij past. Of gewoon een felle lipstick. Of smoky eyes. Echt, geloof me, dat past heel veel bij je kleding. Heel veel plezier met uitproberen. Laat even weten wat jouw favoriete make-up en kledingcombinaties zijn hieronder. En tot de volgende keer. Doei!